staan in het theater. Maar ja, door de corona, ook hier zijn de deuren dicht. Nou, we moeten maar even afwachten tot het zover is. En dan gaan we toch echt naar het theater. Ja, daar zit je dan. Tussen alle theaterstukken van de voorstelling Over Tijd. Waarom graag voor jullie opgevoerd? Maar ja, door de omstandigheden kan het even niet. Maar vroeg of laat zullen jullie hem zien. En dan komen we met al onze theaterstukken naar de Schouwburg. En dan zien jullie de geweldige voorstelling Over Tijd. Nog even wachten dus. Maar die tijd die komt. We houden moed. Dames en heren, ik wens u heel veel plezier met Bloedheet. Nu toch ook eens mondpunt maken. Nou, oké. Ja, dan maak je ook maar mondpunt. Hè? Want vroeger met voetbal haalde je ook aan nooit punten, dus... Buongiorno. Goeiedag. Wie bent dat dan? Waar dat geen weten? Ik wel. Stien van het Moddergat. Mario Capucci. Kapotje. Toch, Boetlanders, uit de provincie Italië. Allo, Toon, die gaat. Signor Essels, hoorde jij dat? Ze zei allochtoon. Rustig, Mario. Ze zei geen allochtoon, ze zei allo, Toon. Signor Essels, ik heb nog één vraag. U bent toch met uw uitvinding je schatje, hemeltje, rijkje geworden, hè? Ja, dat klopt, ja. Schat, hemeltje, rijk. Si. Maar wat is er eigenlijk van die amico, van die vriend van u terechtgekomen? Ja, die is zwerver geworden of zoiets. Si, maar had je hem dan niet beter om kunnen leggen? Laat dan maar niet te veel over nadenken. Maar misschien kun je proberen om die wiet hier in de buurt bij de bejaarden te verkopen. Buono, bellissimo. Dat is een goed idee voor die medicinale doeleinden. Ik ga meteen een businessplan maken. Ah, goed plan. Ciao. Zeg, wat ben je aan het doen? Helemaal niks. Niks? Helemaal niks. Hoe nou? Ik ben altijd druk. Zeg, kun je me daar ook in leren? Oh, jawa. Hier, hoor hem bij me zitten. Zo. Zeg, Bats. Ja, Toon. Dus dit is nu niks doen? Helemaal niks doen. Maar ik vind er niks aan. Als ik het niet dacht. Niet alleen een grote smeerboel, maar ook nog een luiwammes. Oh, ik zit normaal nooit. Dat weet ik toch ook wel. Ik ken jou van kinds af aan. Zo lang, hè? Ja. Yvonne en ik zaten op de kleuterschool bij elkaar in de klas. Ja, en Tony had een oogje op mij. Huh? Hoe kom je door, Noobie? Nou, voor 40 jaar terug, toen loopt mevrouw ook een hele dag achteraan met een zadenhoek. Ik kwijl nou het spel gewoon onder. Ik had gewoon veel speeksel. Ja, en omdat of te rem, vraagt hij alle pot gewoon door de bleumpot op. En waarom ga je niet gewoon naar grote zwembad in de stad? Dan mag ik niet meer kom. Niet meer kom. Waar de hoede vretten? Ik heb in het water plast. In het water plast? Ja, en toen heb ze me voortstuurd. Nou, maar dan gooi je dan gewoon stiekem. Het is hartstikke warm weer. Maar ze heeft mijn badkaart afpakt. Is dat nou zo slim, in het water plassen? Ja, kennelijk wel. Iedereen plast toch al eens in het water? Ja, maar niet zoals ik. Vanaf de hoge. Soms zit het even tegen. Geen zonneschijn, maar regen. Soms heb je van die dagen, iedereen heeft iets te klagen.
ga dan niet zitten treuren. Voel het diep in mij, de reden dat ze ben jij. Dans, dans op de muziek van de dromen, dans, ritmiek. Dans en je voelt je vrij, zolang je dans met mij. Dans samen met z'n mij. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij. Alsof we zweven door de lucht, dromen dans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot Dromenland. Vergeet de wereld als je dans met mij. Ha, Ronald. Kun met je wennen. Nou, het werkschema dat ik van Toon heb gekregen, dat is wel behoorlijk pittig. Je beschermt hem alleen maar. Ah, hoe bedoel je dat? Nou, je doet de les dat tijd. Hoezo, ra? Nou, bijvoorbeeld, wat is dat voor ding wat je nu in de badkamer hebt? Wat aan de muur hangt, bedoel je? Ja! Dat is een spiegel. En sinds wanneer heb je een spiegel nodig? Nou, omdat ik ook wel eens mal wil weten hoe of de leumie zit. Ja, maar dat is toch raar? 50 jaar heb je spiegel gehad en nu ineens met een spiegel kom. Maar die niet heel rap waar aan het werk? Ik hoor wat. Vertel maar wie wanneer ik te veel ben. Mooi, aan u. Ja, er is ook een mevrouw van achten. Ja? Oh. Ja, ik heb een moe en die heet ook van achten. Oh, gelukkig. Ik heb bloed hier. Oh ja, ik heb het ook zo hier. Maar wat is wiet? Als je al niet weet wat wiet is. Hoe moet een vredesnaam iets bedenken? Nou, log het aanzing. Hoe maakt ze wiet? 3 plantjes per persoon en vuilwormen te zeggen. Weet je hoeveel bejaarden of een kachel op 24 graden hebt staan? De gynaecoloog die maakt uitstrijdjes bij een dame. Weet je wel? Ik weet van niks. Ben je nog nooit bij een gynaecoloog geweest? Noordwest. Een gynaecologische vrouwendokter die is gespecialiseerd op de binnenkant, zal ik maar zeggen. Oh, zo'n dokter. Ja, daar heeft Tommy wat over verteld, ja. Oh ja? Hoe zeg je dat ook alweer? Dat is de een die via de breinbus de gang kan behangen. Wat zou ik zeggen? Ik heb de laatste tijd nog wel een beetje een raar gevoel in het boek. In uw boek? Buik. Hier. Oh. Ja. En vooral als ik 1 bepaald persoon tegenkom. En wie is dat dan? Dat is dat gok ik niet aan de neus aan. Nou, dan denk ik dat u verliefd bent. Ik kom hier met een boek, niet met een kop. Maar u krijgt rare gevoelens in uw buik als u een bepaald persoon tegenkomt. Ik gevoels. Laat me niet lachen. Ja, dat zal mij ook niet lukken. Maar ik kan hier verder ook niks aan doen. Oh, dus dat gevoel, dat geeft nooit mijn ouwe? Nou, voorlopig niet, nee. Maar misschien als u 25 jaar getrouwd bent. Ik moest met Leon Lent zijn, dokter. En wat zei de dokter dan? Dat ik verliefd was. Oh, maar dan zou ik maar eens beginnen met brommerski. Ik weet er nog een paar te staan. Signed, sealed, delivered, I'm yours.
Zeg, Bart. Ja, Toon. Waarom heb je ook twee struikers? Oh, ik heb er in de tijd van golfoorlog een kogel in haar. Maar je hebt er helemaal niet in golfoorlog zitten. Nee, maar het was wel in de tijd van golfoorlog. Oh. Maar, Toon? Ja? Waarom heb je, 12 struikers? Nou, ik was overleid en toen was ik vergeten de ritslust te maken. Ik knoot je aan zonder. Ja, maar het is wel lekker waar. Modder op de kleer. Oh, maar modder aan het gaat vind ik ook niet zo slim. Maar stront aan de kleer, waar dat stinkt. Hé? Ja. Sinds wanneer? Sinds dat Ronald ze is. Welkom op de eerste rollatorrace van bejaardentehuis De Kievit. Rollatorrace? In het kader van de dagbesteding heb ik een rollatorrace georganiseerd. Maar daar weet ik niks van. Dat hoef je ook niet te weten. Jawel, want ik moet vergunningen regelen. Door toch eens heen. Ik leg het toe allemaal wel uit. Nou, vertel maar eens dan. Omdat in Kik Hessels en in Italiaanse wiesneus die de hele tijd anders loopt te controleren, kunt wie de wiet niet oogsten. En omdat Ronald die grondstoffen nodig heeft, moet dat wel een keer gebeuren. Ja, die plan, die bit onderhoud zo groot van. Dat de bewoners zelfs al zich meer naar binnen kunt. En daarom heb ik deze rollatorrace georganiseerd. Ik begrijp er helemaal niks van. Het is een rollator als beetje speciaal prepareerd. Ja, kijk. Hier zit een klepje. En daar kan je ongezien de strubiet in doen. Ja, en de proon mag je ook al aan de past. Ja, en daarmee kunnen we de wiet transporteren. En als die bij de gladjaris naar langs komt, dan leidt hij ze af en op dat moment verstopt wie de wiet. Ja! Wie de wiet! Wie de wiet! Nu, wat die het ziet! Hé, hey, kijk baas. Volgens mij zijn ze net weer iets van die planetje, hè? Nou, dan kun je wel eens gelijk in hem, ja. Ik weet niet of jullie het weten, maar volgens mij gebeurt hier niks wat daglicht niet verdrinken. Wel allemachtig, ik zal wel zeggen dat... Ik weet het bijna zeker. Waar zijn die planten gebleven? Ja, en dat is ook een uitvinding van mij. De dubbele deksel. Ja, en als we dit nu een paar keer per race doet, dan kunnen we de sec later ophalen. Slim, hè? En zo was het een beetje goed geweest. Ja. Look-a-bell, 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 look-a-bell. Ooh-wee.
Dan steken ze maar bij mij in, tuk, hoor. Oh, dat is een goed idee, Tony. Oh, doe niet! Foei! Foei! Fort! Aandrukken. Ja, brommen. Niet meer. Ja, sissy. Uno. Ja? Logo. Ja, doe maar. Rennen. Ik heb een liedje geschreven. Voor Roland. Wil je wat met mij? Ik wil graag met oe. Ronald, ik ben free. Probeer het met mij. En dan gaat wie samen op pad. Ben kats van het rabat. Erg vals. Vals? Ja, heel erg vals. Oh. I met die Russie Bieleng, zeg ik u. Het is mooi weg. Russie Bieleng? Ja. Weet je waar we hier vandaan? En ik wil ook een verkering van. Oh, die verkering vind ik wel goed. Maar Russie Bieleng... Dat je hem heel lam kapot maakt. Meen je dat? Ja. Oh, ja, ik bedoel van die verkering. Oh ja, die verkering weet ik wel. Oh. En geen ruzie maken, hè? Zorg maar eruit. Ronald, jongen. Het spiet me enorm wat u allemaal is overkomen. Ja, mij ook. Ronald, jongen. Ik heb u zo erg mist. Ja, maar ik heb u zo erg gehaat. Maar daarbij heb ik ook nog wel onmundig gemist. Ronald, jongen. Ik ben naar bij notaris wes. En het bedrijf is al voor de helft van u. Dat meen je niet. Sterker nog, ik heb ook 700 miljoen euro op hun rekening overmaakt. Wat? Iedereen heeft nu eigenlijk die strijd te bijlen begraven, hè? Gelukkig wel. En jullie denken dat ik Italianen ben, hè? Ja. Zal ik er dan ook maar eerlijk zijn tegenover jullie? Ja, ja. Graag, ja. Ik ben eigenlijk gewoon... Gewoon maar een tukker. Wat? Nou. Dus je heet ook helemaal geen Mario Cappucci? Ja, Johnny. Mijn naam is Mark Kappers en ik woon gewoon op Nijvreed. Ik was een feestzaal voorzien voor tante Stien. Ja. Ja. Ja, dit was allemaal wel weer genoeg gekkigheid, hè. Kom, we gaan naar die feestzaal toe voor het feest. Hallo. Kom niet daar zo. Oh, wat jammer. Wij namen nu weer mee in de hectiek van de dag. Al werd het soms bloedheet, ik hoorde steeds weer uw lach. Muziek uit een oude radio. Er wordt gelachen en gekletst, geproost met wijn en bier. En iedereen is...
is goed gemutst op zijn of haar manier.